Hey, je moet wat met een minimum inkomen. Dus ik dacht, ik neem jullie even mee waar ik wel eens eet. Ik ga even eten bij een tentje, dat heet dus Sint-Jansbrug. Dat zit op de oude Delft. Nummer, even kijken wat het nummer is. Nummer is 52, dat is leuk. Dat is een, ik zal je even wat laten lezen. Ja, lees dit maar even. Ik zou hem zeggen, zet hem op pauze en lees dit. Hier binnen eten van alles. Het is van oorsprong een studententent, zeg maar. Het is heel hoog. Maar hoe heet het? Hier binnen zit dus een keuken en hierboven zit een barretje of zo. Allerlei leeftijden komen hier eten. Valt me op. Dus ik ga misschien binnen filmen, maar ik ga geen mensen filmen. Ik zal in ieder geval filmen wat ik ga eten, ja. Goed, maar het is dus allerlei van dit soort tafeltjes. En dan is verderop een reftertje van een rij. Er staan mensen in de rij daar. Oh, scherp stillen. Er staan mensen in de rij daar en die gaan eten halen. Het is een beetje luidruchtig hier, maar dit is wat je krijgt voor de prijs van €4,25. Daar zit dit bij inbegrepen. Die mag nog een keer opscheppen, sowieso. Toevallig hebben ze vandaag een hamburger met rosti groentjes. Ik weet niet of het geluid goed is, dus dat horen we achteraf. Ja, zo, dit was even een korte video. Ik had vandaag gewoon zin om te vloggen. Ik dacht spontaan, ik vlog gewoon waar ik wel eens eet. In de beschrijving zet ik een linkje naar een Facebookpagina die ik al een tijdje heb. Heet Uitgaan in Delft. Daar plaats ik deze video ook. Dus ik raad je aan om daar een keer te gaan eten. Zoals ik al zei, het is een studententent. Dus en je kan er goedkoop eten. En je krijgt zeg maar wat je kan verwachten voor die prijs. Dus aanrader sowieso. En af en toe hebben ze daar ook best wel lekkere nasi. En dan maak ik gewoon ruimte om daarheen te gaan, zeg maar. Bedankt voor het kijken naar deze video. Deel hem met andere studenten in Delft. En ik hoop dat je mijn Facebookpagina liked. Ciao.